Welcome, Tweeling. Ooh, okay. Welcome, Tweeling. This is de tweede kwartal. De tweede kwartal heeft mee te maken met april, mei en juni. Oké, schrijf je nummer op. 288 en 215. Oké. It is a zeer positive energies voor jullie. Zeer positief. It's going to wordt een goed kwartal. Oké, dames en heren. In de maand van april. Je gaat even nadenken over een situatie. En je gaat de waarheid. Je komt de waarheid. En daardoor, this energy, je heeft geluk. Geluk komt naar jou naartoe. Verandering komt omdat je recognize dat een young, rumbly of boodschap person sprak de waarheid niet. Now, the transition, and this is a positive transition, omdat de geheim is nou boven water gekomen. Dus jullie tweeling gaat nou achterkomen dat een rumbly of boodschap person in je leven had een heleboel geheim. En deze rumbly of boodschap person, de geheim dat deze person houdt, is dat deze person zit heel veel geld te stelen van een stiermaker of steenbok. En het komt best wel uit. Omdat nou mensen recognize dat deze young rumbly of boodschap, misschien is iemand aan de werkplaats dat zorgt voor oude mensen, zit de mensen op te lichten zo, en dat ze slapen in zijn portemonnee, dat soort situatie. Maar whatever gebeurt, je krijgt geluk, omdat je gaat even voor jezelf even gaan nadenken en door dat kom je achter de waarheid en de verandering komt en de verandering komt vanwege door jullie recognize dat alleen uit de waarheid niet gesproken en alleen probeert soms soort van nieuws door te krijgen aan de volste benodigheid en daar kom je achter en recognize wat alleen probeer om te doen. En je gaat even stevig in je schoenen staan tegen mensen en dingen. Nou, de geheim van een young rumbly of boodschatten is nou uit. En mensen recognize dat een stiermaker of steenbok is niet de moeder van deze rumbly of boodschatten. Deze rumbly of boodschatten gaat geliegen en bedriegen en doet zoals een stiermaker of steenbok was de moeder. En mensen recognize het is niet waar. Dus het is een situatie waar mensen recognize heleboel liegen en bedriegen van een young rumbly of boodschap person that creates some sort of an illusie. En nou jullie mensen komen achter de geheim van deze young of boodschap person dat deze person zit heleboel geld op te licht een oude stiermaker of steenbok persoon. Okay. Dan als we bekijken de maand van mei, als je bent tweelingen geboren in de maand van mei, het is een energie van je gaat vooruit gaan in het leven, oké? Omdat je krijgt nou informatie dat laat je bevrijden. So it's some sort of a news, data, informatie dat is now out. Laat je bevrijden. Het bevrijden van een situatie. En nou je bent vrij. Je bent los. Je gaat voluit in het leven. Hier zien wij de energie van de 7 van staven. En de 7 van staven hebben mee te maken dat je moet stevig in je schoenen staan en bescherm je property, beschermt je dingen dat je hard voor werken. Vanwege dat mensen zitten some sort of oneerlijkheid te spelen. En ik zie dat je moet nou, je laat de licht verschijnt aan wat is gebeurd. Nou moet je staan stevig en beschermd wat je hebt keihard voor gewerkt. Okay? Dan we zien dat dit is een situatie waar mensen gaan nou recognize dat een young rumbly of boodschap person is hele tijd, heleboel geld had gestolen van een stiermaker of steenbok person. En het is niet de persoon family lid of zo. Deze young person heeft heel veel mensen, oude mensen opgelicht, heleboel geld. Nou, dit is de kompas dat vertelt hoe lang deze person zat
een oude vrouw op te lichten, helemaal geld. En mensen nou recognize the leugens en deceptiveness van deze person. Dus jullie tweeling nou recognize dat een young, ramely of boodschap person. Ik ken een kind, ik ken een neefje of nichtje dat zit oma op te lichten. Iedere keer is hij daar of zij is daar of zo, zit oma geld van oma op te lichten. En zoals jullie tweeling komt nou achter wat gebeurt. En dat is voor een heel lange tijd, omdat de kompas vertel je hoe lang dat zit te gebeurt. Ik ken ook iemand dat zorgen voor oude mensen. Dat je komt achter dat deze mensen nemen 10, 20 en dat soort van dingen. Dus er is een geheimhouding van de ramely of boodschap en hoeveel geld dat ze heeft een oude stiermaag of steenbok person opgelikt en nou mensen gaat nou recognize de geheimhouding van deze person en wat deze person heeft gedaan. Dus ik zou zeggen, tweeling, als je wil weten wat komt op voor je verjaardag vanaf 22 tot en met 23. Je kan ook op de website kathye.nl even een jaarlijks of een verjaardag lezing gaan boeken. Daar leggen wij uit iedere maand wat te verwachten. Werk, career, geld, liefde. Oké. Wanneer moet je best wel ondernemers je maken. Wanneer moet je, wat is je goede dag in een maand? Wat, dat soort dingen, oké? En we gaan ook even laten zien welke huis, welke mensen, wat komt op in je familie, dat soort van situatie. Dus het kan op de 2 uurtje je lezen, omdat het is voor een jaar. En het is getailored aan iedere maand en wat te verwachten in dat maand. Dus het is 85 euro, maar het is voor 2 uurtje en je hebt het altijd om naar te kijken, iedere maand wat te verwachten, oké? In de maand of juni, wat heb je mee te maken, is jullie krijgen gewoon dadelijkheid. Is zoiets als alles is dadelijk nou. Je krijgt in een rust, quiet time, in een rust. En doordat juni wordt een good month voor jullie tweeling. De energie van de magie is jouw energie. De energie van de magie is Mercury en communicatie. En in juni je krijgt in een rust. Dus misschien de eind van je scheiding of zo. Je bent alleen. Je krijgt tijd om goed na te denken. Mensen misschien is op vakantie. Het is rustig op de workfloor. Je krijgt in een rust. Oké? Een nieuwe start komt voor je financial status. Omdat nou mensen gaat nou achterkomen en recognize. Je krijgt some sort of a nieuw steun naar je financial status in de maand van juni. En dit is zeer positief. Dus gefaciliteerd voor heel veel van jullie. Daar jullie is wanneer je beginnen innerlijke rust, financial rust te krijgen in je financial world. Misschien het was terug van januari tot en met mei. Maar in de maand of juni is wanneer financial vrijheid is nou terug voor jullie. Heel veel van jullie kan nou recognize dat hij stiermaak of steenbok had mijn rug echt. Deze persoon had mijn echt niet tegengewerkt, maar samen met mij kan werken. Heel veel van jullie gaat echt een stiermaak of steenbok persoon gaan beschermd, omdat je recognize dat deze persoon had je niet tegenwerken, maar zat je te helpen om uit some sort of a problematic situatie uit te komen. En deze persoon hebben jou gesteund al de tijd, zonder dat je dit kan weten. En het is zoiets als in de maand van juli, je gaat echt recognize dat je hebt echt een goede vriend. En je gaat recognize dat deze persoon is echt een goede vriend. Dus jullie tweeling gaat nou recognize, Jezus, ik had dat niet gezien. Ik had geen idee dat deze persoon zat mij te beschermen. En heleboel van jullie gaat nou recognize dat die persoon zit je niet tegen te werken, maar jou te beschermen van een problematische situatie en iets dat was aan de gang. En je gaat even recognize dat deze persoon is echt een goede persoon, omdat deze persoon helpt je om uit
problemen te komen zonder dat je het kan vragen of deze persoon je hebt gevraagd of niet. Deze persoon was gewoon daar om jou om te helpen. Dus dit is zo zeer positief voor heel veel van jullie tweelingen. Omdat jullie tweeling gaat recognize dat een zeer makkelijk steenbok person was niet tegen jou, maar zat daar om jou om te helpen uit of een problematische situatie. Want deze persoon recognize dat je staat vast in een problematische situatie. Dus het is een zeer positief 3 maanden voor jullie. Vanwege doordat je gaat even leren eind van deze 3 maanden om even steviger op je been te staan. Oké? Geluk is hier voor jullie in de maand van april. De maand van april brengt geluk voor heel veel van jullie, omdat je wordt bevrijden van een problematische situatie. In de maand van mei verandering, maar is positief verandering, waar nieuwe start met je financial status gaat binnenkomen en je gaat stevig in je schoenen staan. En je gaat even recognize dat mensen had de waarheid niet gesproken en je gaat beschermd wat je hebt keihard voor gewerkt en je krijgt een nieuwe start met je financial status in de maand van juni. Voor sommige van jullie, het is in de maand van juni, maar sommige van jullie, je kan het in mei, april of mei krijgen, oké? Hang vanaf je frequentie, omdat mensen kan op een higher frequency gaan. Dan de geheim van een young Ramley of boodschap person is nou uitgekomen en mensen gaan even recognize hoe lang deze jonge Ramley of boodschap person zit een oude person op te lichten, helemaal geld. En mensen is now recognize hoe long is as if there was deze person create some sort of a duality van een oude person, data en informatie, en zit deze oude person te profiteren van deze oude vrouw voor een heel lange tijd. En het gaat even nou boven water komen en mensen gaan recognize wat en wie deze jonge Rambley boodschap is en de geheim dat deze mensen hebben gehouden en hoe deze mensen hebben een oude vrouw opgelicht helemaal geld, oké? Dus dat komt daar zo op. Dus dames en heren, voor de rest, het is een zeer positive alignment of energy. It is a positive timeline. And this is best wel goed. And this timeline levert op heel veel positieve situatie voor deze 3 maanden. Er is geen vraag hierover. En je wordt opgeknapt, zeg maar zo, omdat sommige van jullie had het best wel moeilijk, maar je wordt opgeknapt na deze 3 maanden en je gaat focussen op jezelf en je gaat veel focus even zetten om de dingen dat is belangrijk voor jou en doordat je komt uit of een situatie, oké? Dus nieuw financial start komt voor jullie, financial flow. Als je financial flow was geblokkeerd, een nieuw start komt. Dames en heren, niet vergeten om te thumbs up, delen. En ik spreek je in de maand of april. Namaste.